De telefoon van Leo Westra stiet deze dagen reet gloeiend. Daardoor komt stadig gewoon het besef van zijn prestaties in Parijs-Nice. Ja, dankjewel. Ja, geweldig hè. Ja. Benamend zijn oerwinning in de 5e etappe, maar finish bergop, spreekt naar de verbeelding. Het vernuivert Westra zelf zeker dat hij man als Wiggins en Valverde de van aanrijden kan. Ja, natuurlijk op die klim die ik won, ja, dat koek vorige keer nog net. Dus dat weer wel een verrassing natuurlijk. Maar ja, dat zei ik, had er hard van werken deze winter. Ik ben met afvallen en Prottenberg op traind. En ja, nou kwam het er gewoon al hier uit. En ja, het was gewoon weer echt heel mooi. Ik kan nou gewoon oer en ik kon gewoon volgen. En ik kon gewoon meer dan volgen. Dus ja, ik was gewoon echt heel goed deze week. Het komt uiteindelijk aan op de afsluitende en dus beslissende tijdrit. Daarin maakt Westra 6 stellen goed matchen op Bradley Wiggins. En jelwijs is hij 2 tellen vlugger als Wiggins en lijkt het de goede kant op te gaan. Ja, ik kreeg wel te jaren dat ik 2 seconden fjallei op hem. Dus dat ik er nog 4 uur ham moest of zo. Dus nou, toen wist ik al dat het wel echt moeilijk ging worden. Want de laatste 3 kilometer vlakte we een beetje aan. En dat werd toch wel in zijn verjaardeel. En ik ging me toch in het begin toch wel echt opblazen ook aan het zeggen. Maar ik reed er wel echt zin in de limiet aan. Dus ja, ik wist toen wel dat het wel heel lastig zou worden. En dat blijkt extra te wijzen, want Wiggins is sterker oer het laatste eind, wint de tijdrit en daarmee ook Parijs-Nice. Westra wordt tweede, daar baalt er even van, maar een dag later is hij toch tevreden. Vaak is het was de tweede dan beste verliezer, maar ja, voor mij dit gewoon een overwinning natuurlijk. Ja. Had je het idee dat die namen nou definitief vestigen als die het visverhaalt? Ja, deze die telt gewoon. Ik heb op zich hele mooie wedstrijden gewonnen natuurlijk, maar over Litser gewoon echt wel pro-wedstrijden, een proloogje in België en ja, ik ben 8e van de wereld met tijdrijden. Ik ben al die hele mooie uitslagen, maar ja, deze een rit in Parijs-Nice en tweede in klassement, ja, dat is natuurlijk wel even wat anders. Dus ja, ik denk wel dat ik er nou wel echt goed bij ja. Westra valt net alleen op de fiets op. Hij haalt ook de wereld draait door, maar een prachtig interview in het Fries-Engels voor een dadelijks nationale winning. Last days I feel my super and today was the same and it's unbelievable. I work hard hiervoor and yeah, it is a big day in my life. Het belangrijkste is dat ik eerst het fiets en daar ga ik zo in routine om dit te helpen. En ja, dat Engels dat komt nog wel eens. En het fietsen dat is belangrijker dan het Engels praten. Zij is het maar correct. En waar weet komen er nog volle meer interviews in het Engels, want Westra had de focus alweer op de rest van het seizoen. Parijs-Nice, dat weer de eerste doel en dat is gewoon echt slagen. En nu is er bereiden op de pannen, die komt er weer over natuurlijk. Ja, daar wil ik eens een keer wel een hele goede uitslag rijden. En en natuurlijk de Olympische Spelen komen er aan, de Tour, WK. Dus ja, er komt nog heel wat aan.